Het ligt niet voor de hand dat er naast de 2 nieuwe kerncentrales in Borselen koeltorens komen te staan. Dankzij de gunstige ligging aan zee. Het voordeel daarvan is dat er heel veel koud zeewater op ons afkomt. Dus dat is een uitermate gunstige situatie. Dat is een belangrijk punt om er rekening mee te houden in het ontwerp. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Verdachte opgepakt voor bommelding. En cateraar bakt en braadt zich in de ronde voor Amerikanen. Goedenavond. Nu Borselen is aangewezen als voorkeursplek voor 2 nieuwe kerncentrales, kan er voorzichtig een beeld worden gevormd van hoe die centrales eruit gaan zien. Maar of de vrees van sommige omwonenden over de komst van koeltorens terecht is, kan nog niet veel worden gezegd. De huidige centrale heeft ze in ieder geval niet nodig door de ligging aan de Westerschelde. Het is best lastig om precies voor ogen te krijgen hoe het er hier straks uit gaat zien als er 2 nieuwe kerncentrales zouden komen. Toch weten we wel al iets. Wat voor soort centrales het worden bijvoorbeeld. Zoals we hebben kunnen lezen in de brief van het kabinet worden dat 2 grote generatie 3+ reactoren. Waarbij de plus eigenlijk betekent dat centrales zijn, om bij wijze van spreken op basis van die bewezen technologie, maar dat de meest recente veiligheidseisen daarin inmiddels verwerkt zijn. Betekent ook dat ze groter in omvang worden? Nee, die centrales zijn vooral veel groter in vermogen, dus zeg maar 3 keer zo groot als de huidige centrale. Maar de koepel, ik denk dat dat het meest bekende beeld is van een kerncentrale, die zal ongeveer even groot zijn. De zogenoemde generatie 3+ centrales zijn al op diverse plekken of in bedrijf of worden op het ogenblik gebouwd. Als je kijkt naar het Franse ontwerp, daar is er eentje in Engeland in aanbouw, Hinkley C heet die. In Flamanville in Normandië is er een in aanbouw. En een van die fabrieken, van soortgelijke, die is in Finland recent in bedrijf genomen. En in China staan er al 2. En ook in de Verenigde Staten staan flink wat centrales die voldoen aan de 3+ generatie. Heet hangijzer blijkt voor omwonenden de eventuele bouw van koeltorens te zijn. Zoals bij de centrales van Doel. De stichting Kernvisie verwacht dat bij de nieuwe centrales in eerste instantie niet. Het ligt natuurlijk niet voor de hand, hè, direct. Ik bedoel, de centrale die er nu staat, die heeft geen koeltoren, omdat die dus gewoon gekoeld wordt door het mooie Scheldewater. Maar volgens Carlo Wolters kan dat nog alle kanten op. Onze locatie zit natuurlijk heel dicht bij de monding naar de Noordzee. We hebben te maken met eb en vloed. Het voordeel daarvan is dat er heel veel koud zeewater op ons afkomt en warm stroomt weer weg. Dus dat is een uitermate gunstige situatie. Maar het ontwerp van de centrale, ja, die bepaalt of je koeltoren nodig hebt. De bouw van de nieuwe centrales in Frankrijk, Finland en Engeland gingen en gaan gepaard met fikse budget- en tijdsoverschrijdingen. Moeten we ons daar bij de nieuwe centrales in Borselen ook zorgen over maken? We hebben natuurlijk een uitermate goed uitgangspunt dat die ervaringen allemaal zijn opgedaan. En daarom zeggen wij wel altijd, blijf bij bestaande technologie, verander niks aan het ontwerp en bouw datgene wat er al staat. Dat het er hier in Borselen heel anders uit gaat zien wanneer er 2 nieuwe kerncentrales gebouwd gaan worden, dat is wel duidelijk. Maar hoe dat er precies uit gaat zien en of het ook gaat gebeuren, is dat nog niet. Uiterlijk eind 2024 wil het kabinet daar een beslissing over nemen. Voor de valse bommelding op het containerschip MSC Lorena is een 22-jarige man aangehouden. Dat laat de politie weten. Het containerschip moest op weg naar Antwerpen op de Westerschelde rechtsomkeerd maken, omdat er volgens een anonieme beller een bom zou ontploffen als het schip zou aanmeren. In afwachting van het onderzoek moest het schip voor anker voor de Zeeuws-Vlaamse kust. De man die nu is opgepakt wordt verdacht van bedreiging met een terroristisch misdrijf. Waar de man is gearresteerd is niet duidelijk en de politie sluit meer aanhoudingen niet uit. In de haven van Vlissingen is vorig jaar ruim 4000 kilo cocaïne onderschept. Dat staat gelijk aan een geschatte marktwaarde van 285 miljoen euro. In 2022 werd er bijna 2 keer zoveel cocaïne onderschept als het jaar ervoor. Het OM vindt het opvallend dat er vooral kleinere partijen werden gevonden. Dat zou er volgens het OM mee te maken kunnen hebben dat criminelen aan risicospreiding doen.
Europa moet meebetalen aan de treinverbinding tussen Gent en Terneuzen, vindt de provincie. En daarom vragen Noordzeepoort de Nederlandse en Belgische spoorwegmaatschappijen samen met Zeeland steun aan bij de Europese Commissie. Wat wij nu met de ondersteuningsverklaring gedaan hebben, dat is om een aantal onderzoeken in gang te zetten en ook gefinancierd te krijgen. Dat net als dat je een huis bouwt, moet je ook allerlei onderzoeken doen voordat je kunt gaan bouwen. Om uiteindelijk te gaan bouwen, te gaan werken aan dat spoor. En dat vraagt wel heel veel tijd, maar ook geld. Het hele project kost zo'n 210 miljoen euro. Het spoor is bedoeld voor vervoer van goederen en op termijn misschien ook voor personen. De komende weken verblijven er 250 Amerikaanse militairen in de haven van Vlissingen. Ze helpen bij het transport van tanks en gevechtsvoertuigen uit de Verenigde Staten die richting Oost-Europa gaan. Die militairen moeten natuurlijk ook eten en dus heeft het ingehuurde cateringbedrijf daar een flinke klus aan. Vanavond staan er gehaktballen op het menu. Maar dit Vlissingse bedrijf verzorgt ook het ontbijt voor de 250 Amerikaanse en 75 Nederlandse militairen die de komende weken in Vlissingen verblijven. En dat is een echt Amerikaans ontbijt. Worstjes, spek, bacon, wafels, pannenkoeken. Dus echt een stevig koolhydraatrijk ontbijt. Maar een gezonde yoghurt met fruit zit er niet tussen, hoor ik al. Ja, yoghurt en fruit en muesli staat er wel. Wordt wat minder gegeten, net als de salades. Net iets minder, maar het is er wel. Dat betekent dat hier de komende tijd tienduizenden worstjes, pannenkoeken en wafels worden bereid. Een megaklus die het cateringbedrijf voor de derde keer op zich neemt. Dit zijn natuurlijk wel de klussen waar je eigenlijk als cateraar op zit te wachten. Magnifiek om te doen, erg uitdagend, maar logistiek ook een hele flinke uitdaging. Hij is jong, slim, sportief en kan uitstekend plannen. De 20-jarige Ilias de Feiter uit Vogelwaarde heeft ieder moment van zijn leven ingepland. Zodat hij 3 verschillende studies aan 3 verschillende universiteiten kan volgen. Een mens kan veel meer dan dat hij denkt. Als je een beetje buiten de box denkt, is er veel meer mogelijk. En in het geval van Ilias is er heel veel mogelijk. Hij studeert werktuigbouwkunde in Eindhoven, plantenwetenschappen in Wageningen en econometrie in Tilburg. Tussendoor heeft hij zijn lesbevoegdheid voor het vak wiskunde behaald, doet hij bijna iedere dag aan wedstrijdroeien, geeft hij bijles, rijdt in het weekend op de vrachtwagen en helpt hij dan ook nog vaak zijn ouders op de boerderij. Hij probeert zoveel mogelijk zijn grenzen te verleggen. Ik twijfel zelf ook wel eens, natuurlijk. Het gaat niet altijd over een leien dakje en er zijn ook periodes dat het echt tegen zit. Dat ik er hard voor moet werken. Maar dat geeft ook heel veel terug, heel veel energie. En die energie zet zich weer om naar motivatie. Waardoor de rest ook weer makkelijk gaat. En zo probeer ik het vliegwiel draaiende te houden. Dat vliegwiel blijft alleen draaien door een strakke planning. Op zijn laptop maakt hij iedere week een blokkenschema waarop zijn activiteiten tot op het kwartier nauwkeurig zijn ingepland. Van ontbijten tot douchen en van studeren tot sporten. Alles gebeurt zo efficiënt mogelijk. Dat gaat zelfs zo ver dat jij nadenkt over hoe lang iemand op de wc zit. Ja, inderdaad ja. Als je kijkt naar heel veel mensen, die vinden het heel fijn om lekker lang uitgebreid erover te doen, om een nummer 2 te doen. Maar dat kan heel veel efficiënter. Ja. Okay, dat is een heel extreem voorbeeld misschien, wat misschien ook niet voor iedereen weggelegd is. Maar ja, denk erover na mensen. Ik bedoel, er zijn heel veel dingen in je dagelijks leven wat zoveel minder tijd hoeft te kosten. Want waar een wil is, is er weg. Ik denk dat veel meer mensen het kunnen. Ik ben goed in school. Ik vind het ook leuk. Dat heb ik zeker mee. Alleen, ik ben bij lange na niet de slimste. Echt, daar ben ik niet van overtuigd. Er zijn veel meer mensen die slimmer zijn dan ik. En die ook meer kunnen dan ik. Alleen door je tijd goed in te delen, door je leven eromheen goed te organiseren, door je planning op orde te hebben, door je tijd goed efficiënt in te delen, is er gewoon heel veel meer mogelijk. En het gaat hem goed af, want hij heeft tot nu toe bij geen één van zijn studies studievertraging opgelopen. En dan zou je denken dat hij hierna professor of strateeg bij een bank wil worden, maar niets is minder waar. Wat wil jij worden later? Ja, boer. Heel simpel, boer. Ja. Hij wil het boerenbedrijf van zijn ouders overnemen, maar dan wel op zijn manier. En mij lijkt het dus ook heel leuk om met die 3 studies die ik doe, dus de technische kennis van Eindhoven, de plantenkennis in Wageningen en de economische en wiskundige kennis in Tilburg, om die te combineren zodat ik hier samen later eventueel met mijn broertje kan bouwen aan het bedrijf van de toekomst.
Het was dan nog wel droog in de ochtend, maar vanmiddag was het regen wat de klok sloeg. Met maximaal 8 graden en een stevige wind voelde het echter kouder aan. Morgen dan iets warmer, verspreid over de dag enkele buien met in de middag ook nog kans op windstoten. En de dagen erna is guur, winterig en nat. Ja, een korte, krachtige samenvatting. Al zeg ik het zelf. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.